Radio Corona hier. Samen gaan we door de crisis. We hebben de winnares van het Tiener Vastelovend concours aan de telefoon. Dat is Isabelle. Goedemiddag. Goedemiddag. Isabelle Jennis, jij hebt dat concours gewonnen. Dus jij bent opeens een bekende superstar. Dus jij dacht, ik draag dat met verantwoordelijkheid. Hè? Mijn superstardom. En ik moet in deze coronacrisis iets moois doen. Ja, zeker. Met het nummer 17 miljoen mensen wil ik graag iedereen een hart onder de riem steken om elkaar gewoon even te helpen in deze moeilijke tijden. Ja. En ja. Dat is niet jouw idee, hè? Dat hadden Davina Michel in Snelle gedaan, toch? Hè? Die hebben een 2020-edit gemaakt van dat nummer 15 miljoen mensen, maar dan 17 miljoen mensen. Maar jij dacht, dat is allemaal ABN, daar heb ik niks aan. Nou, het was heel grappig. Het nummer, toen ik wilde dit gaan coveren, was voordat Davina het erop had gezet. Dat meen je niet? Dus, ja. Jullie hadden op hetzelfde moment eigenlijk het idee bedacht? Ja. Maar ja, uiteindelijk is het toch wel... Ik heb dan een Limburgse versie daarvan, dus het is toch wel ietsje anders. Heeft niet iemand dit gewoon gelekt naar Davina Michel? Dat denk ik wel. Ik denk misschien... Ik zou even goed naar je vrienden en familie kijken of die allemaal wel te vertrouwen zijn. Want ik denk dat iemand je idee gewoon even door heeft geappt, ja. Ja, dat zou kunnen, ja. Dat nou, hoe dan ook, je hebt een dialectversie. Anders dan Davina Michel en Snelle duurt deze wel 4 minuten. Wat voor tekst heb je ervan gemaakt? Nou, deze tekst is echt gericht op de Limburgers. Er komen allemaal kenmerken van ons erin. En ja, het is echt ook, het is voor iedereen natuurlijk, voor alle 17 miljoen mensen, maar juist nu dit nummer echt gericht voor ons Limburg. Had je niet een versie moeten maken 1.118.000 mensen? Want dan was het echt voor de Limburgers geweest, hè? Dat had ook gekund, maar dat zong niet zo fijn. Oh nee, dat snap ik. Dat is wel overwogen, hoor. Ja. Was in de brainstorm sessie. Hartstikke goed. Ja. Waar heb jij de videoclip geschoten? Zien we daar ook nog iets speciaals? Wat bedoel je? Sorry, ik verstond even niet. Wat zien we in de videoclip van je nummer? Oh, ja, dat is opgenomen bij Studio Hellebrand. En daar zie je eigenlijk mij zingen met heel veel lichten om me heen. En danseressen, denk ik. Nee, dit ken niet. Oh, ik denk Studio Hellebrand. Dat mag niet. Dat mag niet, sorry. Moeilijk, hè? 1,5 meter afstand van elkaar en dan dansen. Ja. Nou, dat kan wel. Ik heb dus danseressen met 1,5 meter afstand gezien. Oh, ja. Maar er komen ook nog alle mooie beelden van ons mooie Limburg in. Schitterend. Als je het wil zien, deze prachtige clip met de mooie beelden en met jou met lampen in je nek, dan moet je even Ziggo Kanaal 40 opzetten, want we gaan hem op tv uitzenden, Isabelle. Yes, oké, super. Dankjewel. Wil je hem zelf aankondigen? Dat is misschien wel leuk. Oh ja, nou dan kom ik nu met het nummer 17 miljoen mensen. Dankjewel, Isabel. Alsjeblieft. Doei. Tot ziens. Het lunch van 1000 meningen, het lunch van nuchterheid. Met z'n allen vastelovend in, de tijd voor gekkigheid. Het lunch van hooien en ze geest, van Anne en ze aankomst. Van geeft die lu een rondje hier, met chatte, pommelken, liefnems. Het lunch van zang en harmonie. Processies door de straten. Het lunch van klank en schutterie. De vogel afgeschoten. 17 miljoen mensen. En ze vullen door van hoe het zingen. Hoe klanken zacht en zingen sint. En zondags klokken luien. 17 miljoen mensen. En ze vullen door van hoe het zingen. Het stukje van Nederland, hoe zondags klokken luien. Het stukje lunch van Nederland, van heuvels en van paadjes, van net het veel bescheidenheid, maar wel de leefste meisjes. Het lunch van Sjoes en Bloemenblij, van echte ringeloten. Waar stoelgeet met een optocht met, en trekt we door de straten. Limburg is het een lunch van ons, kan shotten op de broelof. Van Pinkpop en het
mooiste stukje lunch van Nederland. Isabelle Jennis met haar 17 miljoen mensen. Ja, speciaal voor die dikke miljoen die hier in Limburg wonen. Radio Corona van dinsdag 14 april.